Mijn naam is Ruud Luijten van Circus Expert en ik ga vandaag een productvergelijking maken tussen de Club eenwielen en de QX Luxus eenwielen. Twee hele goede eenwielers, maar zitten wel enkele verschillen in. Namelijk, als we bij het zadel beginnen, beide hebben een comfortabel zadel, waarbij het QX zadel iets comfortabeler is dan het zadel van de Club eenwieler. En dat komt omdat deze een randje heeft aan de zijkant van het zadel. Ook heeft het clubzadel een open handvat en het QX-zadel een gesloten handvat. Een open handvat is iets fijner om vast te pakken, vinden de meeste mensen. Van de andere kant een gesloten handvat. Het idee van QX daarachter is dat je niet zo snel met je vinger blijft hangen in het handvat. Beide hebben een zadelpen met grip, waarbij de Luxus met twee zadelpennen wordt geleverd. Bij de Luxus zitten twee zadelpennen, een korte en een lange. En bij de Club eenwieler zit één zadelpen en als die te lang is, dan zul je die even op maat moeten zagen. Dan komen we bij de zadelklem zitten. Beide hebben ze een goede zadelklem. Ook het frame is heel vergelijkbaar. Ze hebben beide een kroonvork. Het verschil zit hem wel weer in de pedalen. De QX heeft anti-slip pedalen. Beide zijn wel voorzien van een reflector. Dus dat je ook in het donker of bij schemering nog goed zichtbaar bent. De anti-slip pedalen van QX zijn iets fijner dan de standaard pedalen van de Club eenwieler. En verder heeft de QX nog uitstekende moertjes en boutjes. En bij de Club eenwieler zijn die iets smaller. Op zich niet heel hinderlijk, maar daarbij heeft de Club toch net iets mooier, is die net iets mooier afgewerkt op dat gebied dan de QX. Beide hebben 114 mm cranks, wat ook de meest ideale maat is om te leren eenwieleren en om te eenwieleren op een 20 inch eenwieler. Het verschil zit nog in de band. Beide hebben een band met ongeveer hetzelfde profiel, wat heel veel grip heeft. De witte band laat geen strepen achter in bijvoorbeeld een gymzaal en een zwarte band kan dat wel doen. Natuurlijk kun je ook de band of het zadel verwisselen. Als we naar de grip van de banden kijken, heeft de Club iets meer grip op de band dan de QX. Dat zul je meteen merken in een gladde zaal bijvoorbeeld. Dat zijn de twee 20 inch eenwielers van Club en van QX.